krijgen allerlei eigenschappen van onze vader en moeder mee. Bijvoorbeeld onze lengte of de kleur van onze ogen. Maar ook ziektes kunnen we meekrijgen van onze ouders. We zeggen dan dat zo'n ziekte erfelijk is. Deze video legt uit hoe dat precies werkt. Het lichaam is opgebouwd uit cellen. In bijna al die cellen zit een celkern met daarin chromosomen. Dat zijn de dragers van onze genen. Bijna alle chromosomen hebben we dubbel. We erven er een van onze vader en een van onze moeder. Ze liggen helemaal opgerold in de celkern van een cel en ze bestaan voor een groot deel uit de stof DNA. Die chromosomen kunnen we zien als een soort van boekenkasten. In die boekenkasten bevinden zich de genen die we kunnen zien als kookboeken. In die kookboeken staan allerlei recepten. Ons lichaam volgt die recepten om eiwitten te maken die nodig zijn om onderdelen van ons lichaam te bouwen. Zoals er in een kookboek schrijffouten kunnen staan die ervoor zorgen dat een recept mislukt, zo kunnen schrijffouten in onze genen ervoor zorgen dat er dingen verkeerd gaan bij de aanleg of de werking van je nieren. Nieren zijn complexe organen die bestaan uit veel eiwitten. Daardoor zijn er veel verschillende genen, kookboeken met recepten dus, die iets met de nieren doen. En daarom zijn er veel verschillende soorten erfelijke nierziekten. Soms zijn er binnen één familie meerdere mensen met dezelfde nierziekte. Maar dat is niet altijd zo. Soms heeft maar één iemand de ziekte. Dokters noemen alle nierziekten met een oorzaak in de recepten een erfelijke nierziekte. Onderzoek naar een DNA-oorzaak kan gedaan worden om de precieze oorzaak te weten. Maar het onderzoek kan bijvoorbeeld ook als mensen met kinderwens willen weten of ze een ziekte kunnen doorgeven. En het kan belangrijk zijn te zoeken naar een oorzaak als u een donornier nodig hebt en een direct familielid een nier af wil staan. Bij onderzoek naar het erfelijk materiaal bij nierziekten, als de DNA-oorzaak in de familie al bekend is, wordt er gekeken naar één kookboek. Als de DNA-oorzaak nog niet bekend is, wordt er naar een groep nierkookboeken gekeken. Voor sommige nierziekten is een schrijffout in één kookboek genoeg om de ziekte te hebben. Deze ziekte noemen we dan dominant. Voor andere nierziekten geldt dat er in beide exemplaren van het kookboek een fout moet zitten om de ziekte te hebben. Dit noemen we dan recessief. Bij deze nierziekte hebben mensen met een schrijffout in één kookboek dan geen of minder klachten. Bij sommige ziekten maakt het ook nog uit of u man of vrouw bent. Er zijn dus verschillende manieren om een erfelijke nierziekte te erven of door te geven. Ook als je de eerste in de familie bent, kan er een kans zijn dat je kinderen het ook krijgen. Sommige erfelijke nierziekten geven pas op latere leeftijd klachten. Ook als je nog niet weet of je de familiediagnose hebt, is het daarom soms al belangrijk om op jonge leeftijd de vroege gevolgen van de nierziekte in de gaten te houden. Bijvoorbeeld hoge bloeddruk of eiwit in de urine. Wilt u meer weten over erfelijke nierziekten? Een informatief gesprek bij een klinisch geneticus hoeft niet gemeld te worden bij een medische keuring. Bijvoorbeeld voor een levensverzekering. U kunt zich dus altijd laten informeren. Kijk op nieren.nl/erfelijkheid voor meer informatie over erfelijke nierziekten en andere vormen van overerving.